Huppakee, goed zo, de schaar hè? Ja. Snijtemoorn bij de familie Schilder. Heid voetballt nog even maar de band voordat hij voortmaat voor de wedstrijd. Maar de rol van Heid is net alleen thuis van toepassing. Want de selectie van de Jouwer is zo jong dat Björn Schilder hem ek op de club een soort van Heid vielt. Nou, ze noemen me zelfs opa. Dus ja, slaat die generatie maar alvast even over. Dus nee, ik ben gewoon de opa van het elftal. Met mijn 33. Maar nee, ik heb het wel hartstikke goed naar mijn zin met die jonge gast hoor. Ja, nou is het even afgelopen. Krijg ik nog een dik kus voor jullie? Nou, veel plezier. Als de raaskiernaam is van het thuisfront de auto in en naar de wedstrijdbespreking van trainer Gerry Skouwenaar. Gewoon je sting aan de best doen. En het speelveld ervoor zorgen dat je het speelveld bij balbezit van de tegenstander niet te groot maakt. Dat je gewoon goed inzet. Hey, dan gaan we inpakken en we gaan wegwezen. We gaan 3 punten ophalen. Nou, ik zal die er maar even uithalen voor jullie. Is niet nodig, hè, Björn? Nee, ze zijn wel iets ouder dan 5. Jij moet maar rijden, Björn. Ja, we kunnen moeilijk op de brommen naar Wolvenga hè. Gerry, de jongste ploeg uit de eerste klasse. Hoe blij het best dat het al nog 31er tussen rent? Ja, dan kan ik in ieder geval nog een keer een beetje op niveau praten. Hè. Nee, wat hartstikke leuk dat in ieder geval Björn is wat dat betreft, daar doe je op denk ik. Ja, Björn is wat dat betreft gewoon een goede aanvoerder in het veld. Het is gewoon een leider en ja, tuurlijk in het veld is dat een verlengstukje van de trainer en daar ben ik heel blij mee. 3, 2, 1, ja! Kom op! Hey. Succes! De wedstrijd tussen Wolvenga en de Jouwer is net alleen een Frieske derby, maar ook een topper in de eerste klasse. De Jouwer stiet derde, Wolvenga vijfde. En beide ploegen willen maar wat graag aansluiting houden bij de top. Na 20 minuten baat de wedstrijd los. De Jouwer krijgt een strafskop na een licht drukkerke van een van de Wolvenga-spelers. De thuisploeg is het er vanzelfs net mee eens, maar Martijn Dijk die weet wel riet met boetekanske. Niet onderhand voor de Jouwer, maar nog geen 3 minuten later gaat het helemaal mis. Björn Schilder vervult onbedoeld de haatrol in het toneelstukje van Wolvenga-aanvaller Jacco Veenstra. Die maakt het een zwalbe, maar de skiesjochter jouwt een strafskop. En dat net alleen. Het is ook reed van Björn Schilder. En in de herhaling is het goed te zien. Er is wel licht contact. Maar de aanvaller van Wolvenga, Jacco Veenstra, gaat wel heel makkelijk naar de groen. En de frustratie is groot bij Schilder. En wielst Sjouke Oosterling de strafskop binnen zit en Wolvenga er maar op 1-1 zet, zie ik het Schilder de kleurkamer op. Nou Björn, dat is lekker. Ja, zeker lekker. Godsamme. Sorry. Piep. Ja, nou, volgens mij gebeurt er gewoon helemaal niks. En ik weet niet of jullie het erop hebben staan. Maar ja, ik zou het graag terugzien. Want volgens mij ja, loop ik gewoon daar en doet hij gewoon zijn been tegen mijn been en hij gaat gewoon omvallen. En volgens mij was het nog niet eens in de 16, dus ja. Sowieso een beetje apart dat hij en rood en penalty. We binnen amper bekend van de ene rode kaart als er opscoren is op het veld en er een tweede rode kaart volgt. Rudolf Top van Wolvenga is het bokje. En hij kan douchen. Maar het zien toont de Jouwer aan de betere ploeg te wijzen. Martijn Dijk maakt het op fraaie wijze de 2-1 en Schilder is krekt op dit weer boeten om zijn eigen feestje te vieren. En in de tweede helft zet de Jouwer terug. Het wordt 1-3. En even later valt ek de 1-4. En dus kan Björn Schilder restig een sigaretje opsteken. Ek zonder zijn routine blijven de youngsters van de Jouwer oerijn. Omdat we dat misschien ek net te hut zitten. Want als je achterin zo verdedig je, dan liet je Wolvenga wel heel makkelijk dichterbij komen. 12 Jouwer en de thuisploeg loopt er nog in. En ter jochte staat toch blikken, want ze komen haast nog dichterbij. Jacco Veenstra, man van de goal van Krekt. Een minuut later op de peel. In de rebound mist Sean de Ruiter. En zo bloedt het verschil 2 doelpunten. En Krekt voor tijd komt de opluchting bij de Jouwer. Johan Lems bepaalt de eindstand op 2-5. Even billen knijpen, maar goed, daarna maakten we ook vrij snel, hadden we de boel alweer onder controle en de 5-2 is natuurlijk klaar dan. Drinkt ze toch aan een bierkop? Ja, ik denk dat Chis en ik zo meteen maar even een treetje bier moeten regelen voor die jongens. Hebben ze wel verdiend.